teleurstelling neem ik aan, maar niet helemaal verslagen heb ik de indruk. Ook al heb je verloren. Het is logisch dat je een teleurstelling hebt als je verliest hier. En, ja, verslagen. Kijk, we hebben vandaag gewoon een goede wedstrijd gespeeld, vind ik, op een aantal momenten na. En, ja, tuurlijk zijn de jongens allemaal boos. Iedereen is aan het balen, het is logisch. Ja, de supporters natuurlijk die denken van ja, 3 keer bij verloren. Dat ja, is natuurlijk heel vervelend voor hun, maar ja, ook voor ons natuurlijk. En, ja, ik denk op basis van vandaag had je hier zeker niet hoeven te verliezen. Mensen waren vooraf misschien wel echt bang voor een afstraffing. Dat hebben jullie in ieder geval wel gelogen straf. Dat viel goed mee. Jullie boden gewoon partij. Ja, zeker. Ik denk dat we goed begonnen. We kwamen goed op 1-0, bleven rustig aan de bal. We vonden ja, de vrije man vonden we. En ik denk na de 1-0 denk dat we wat slordiger waren. We gingen ja, iets verder achteruit spelen dan dat we in principe hadden afgesproken. Een aantal meters te ver naar achter. Ja, dan kom je op 2 momenten kom je heel vervelend op gelijke hoogte door een penalty wat ik hoorde dat het al geen penalty was. En ja, de tweede ja, zijn voorstand zie ik dus ook op mijn eerste paal. En ja, dat is in principe een goed doelpunt, maar ik denk dat je deze wedstrijd verliest op 2 momenten. Je kan ook zeggen, in die eerste helft, na jullie goede start, werden jullie wel overlopen. Daar bleek gewoon ook de klasse van de tegenstander. Ja, tuurlijk, je speelt een hele goede ploeg, dat weet iedereen. Ajax is 3 jaar op rij ja, kampioen geworden. En ja, ik denk na de 1-0 van ons werden hun denk ik wat sterker, met wat aardig geschoten. Ik denk ook niet echt 100% kans dat hun creëerden, maar ik denk de laatste 30 minuten van de eerste helft waren hun bovenliggende partij, hadden hun wat meer balbezit, ja, werden hun wat gevaarlijker. Ja, en ik denk dat wij de tweede helft hebben we het ja, als team gewoon weer goed opgepakt. Ja, dat mag je zeker zeggen. En dat verraste sommigen. Verraste jou dat ook? Nee, dat niet. Ja, van tevoren wisten we natuurlijk hoe we gingen spelen met ons systeem. En ja, we wisten dat we dan een man op middenveld vrij konden gaan krijgen. En ik denk dat we de eerste kwartier het goed hebben benut en de hele tweede helft denk ik ook. Nu vroeg een collega net ook al, het woord crisis is vaak gevallen hè, in verband met Feyenoord. Hebben jullie vandaag bewezen crisis onzin? Of moet je zeggen 3 keer verloren, ja dan is het zover? Nee, crisis is een heel groot woord vind ik. En, natuurlijk als je 3 keer verliest op rij gaan mensen daarover spreken. Maar ik vind dat wij, ja, zeker als spelers zijn, het daar niet over moeten spreken. En ik denk dat het ook niet zo is. We moeten doorgaan als team. En ja, dit zijn momenten die vervelend zijn in een beginfase van een competitie. Als je 3 keer op rij verliest als Feyenoord zijnde. De eerste wedstrijden waren we ja, niet goed, hebben we denk ik gewoon verdiend verloren. En ja, vandaag heb je in ieder geval zeker een punt laten liggen. Ja, en dan kan je zeggen die tweede helft geeft gewoon vertrouwen. Ja, zeker. Zoals ik net ook zei, we moeten deze lijn gewoon doortrekken. Want er komen nog genoeg belangrijke wedstrijden aan. Europa League is heel belangrijk voor ons. Ja, voor de club natuurlijk ook, financiële gedeelte. En ja, voor onze spelers ook. We willen ons natuurlijk ook ja, laten zien op Europees niveau. En ja, daar zijn donderdag de eerste wedstrijden voor ons voor. Heel veel succes. Dankjewel. Dankjewel.